Heel schoon, heel schoon. Ik hoor een van de juryleden zeggen welk nummer hebben die. Nou, dat maakt niks uit. Ik ken zeker nummer 4, maar wat maken doet, het is de Chaudry. Je staat er geweldig op. Een prachtige koningin. Prachtig in het blauw. 3 heel schoon vendeldreigers. De vaan van Nederland, de vaan van Limburg en dan moet ik hier even kijken. Van Schotland, de vaan van Schotland, dat hoort natuurlijk bij die schone rukjes van die Manselu. Blauw en witte ballonnen eraan. Een heel leuk kindje daarvoor met die stek van de Chaudry erop. En misschien dat ik eens van hun het woord kan geven. Misschien dat ze een paar dingen willen zeggen. Kent dat? Vorig gepresenteerd de Chaudry. Bert en Smee. Je staat er schoon op. Ik hoop dat je gisteravond een schone avond hebt gehad. Ik hoop dat vandaag druk wordt, wie veel zijn. En nog even kunnen we met wachten. Een schone dag, amuseer je rug. Dank je. Applaus voor de Chaudry. En ik wil ze een extra compliment maken voor het feit die hebben zelf de muziek bezig. Ik denk, ik was een kapel aan het zoeken, maar nee, het waren livestroom en een luidspreker. Ja, dit is ook weer geen paard, dat heb ik nog nooit gezien. Het is weer super alternatief. Kent alleen een zitter. Louis van de Chaudry, bedankt voor die fine presentatie. Schone optocht en veel succes met het chaten. En een geweldige dag. Tot straks.